Om goed alle woorden, hier de Vlaar voor het eerste onderdeel van de 11e editie van de Vrije Cross van Bleia. Het blijft altijd een bijzondere cross, want je ziet er toch bijzondere mensen in, bijzondere kleren. Maar bijzondere teksten op bijzondere t-shirts. Hele bijzondere teksten op bijzondere t-shirts. Hey, Jelle B is de rek. En er werd zelfs raced, crossed in verschillende klassen. Ik boeten het veld staat het bepaald net stil. En dit is het te verzinnen. Bekers, een protte grote bekers. En de renners die worden briefd. Zei je dat? En dan kun je wel los, maar een bijzondere racefamilie. Nou, ik ben Rimer van der Heijden en ik reed in 12.000 klasse, standaard. Ik ben Joop Velma, ik ben tevens monteur, maar ja, zo nou naar reed dan ik nog wel eens even mee. Dus vandaar word ik even proberen. Ja, en ik ben de huid van Remmer en ik doe het met de oude lul al mee. Dus dat is ook wel leuk. Het is een heel familiegebeuren, Ja. Riemer, hè? Ja, dat is van 2004 ben we begonnen met rijden. En nou tot nu. En staan we helemaal verder, hè? En dan is er echt nog ergens een vriendinnenleuk die hier actief is? Dat maken we net te vol eerst hoe hard, dacht ik. Oh. Dat kan aan, hè? Ja, dat kies straks vol. Oké. Want ik heb het gevoel, er hing het hier iets boven dit terrein. Dat werd een mooi zwerk aan, dacht ik. Ja? Ja, hè? Oké, dat wacht je even nog. Dan mag ik naar Jelle B. Hij mag racen in de 2 jaar verlien prepareerde auto voor Omroep Friesland. Word je toch een tikje nerveus van? Ja, het zit wel spannend uit, ja. Maar ik heb stalen zenuwen. Ja? Nee. Maar ik zei dat als Geert Fortuna het kan, want ik het herkennen, toch? Juist. En Hessel even rondje maken, hè? Ik ga even rondje maken van een morgen. Ja, dat gaat wel wat langzamer dan deze jongens. Dus ik mag er nog wat aan trekken, denk ik. Jelle B. dus in de duo-zitter van Omroep Friesland. Hij doet het helemaal alleenig. Hij had wel lef, die jonger. Even lekker insnoeren. Veiligheid voor alles. Ek op de vrije cross hield dat. En dan kan Jelle B. hem prepareren voor zijn race. En dan is hij los. Jelle B. met de Omroep Friesland crossauto. Daar is hij. Maar dan zie je even uit het achterveld staan. Ja, daar komt hij in beeld. Krijgt net laatste, krijgt net... Ja, wel laatste. Dat is ietsje spietig. Maar Jelle B. pakt even een chinstander. Opperste concentratie achter het stuur bij de jonger. Maar hij houdt hem goed staande in dat deelnemersveld. Maar de speciale Omroep Friesland auto. Ik wil nog wel even inhelpen zelfs. Ja, dat gebeurt je als je net al te volle ondervinding hebben. Maar Jelle doet het fantastisch. En we hier aflagen. En kan dan maar in de nederige opluchting de gewoon even in de lof steken. Jelle! Hoe liep dat, Geert? Nou, net volgens mij hier net zo gek wel. Nee. Ging machtig mooi. Ik wil een oorrondje. Hoe is dat al rondje? Krijg net laatste net volgens mij. Ik weet het net. Nou, ik in het begin ik al een pier inhalen, maar op een gegeven moment toen wist ze zelf weer voor. En dan kwam het reek uit, hè, zegt dat? En dan geven we naar Alida Elzinga. Dat is de vriendin van Riemer van der Heijden. Wat hing het haar boven de Hollywood. Hey. Wat? Alida, wil je met me Stond trouwen? dat erop? Ja. Nee. Zoals we dat hier een beetje begrepen hebben. Riemer van der Oh nee. Alida, wil je met me trouwen? Ja. Nou Alida, wat vies hiervan? Ja, heel mooi. Super. Het zal je maar gebeuren. Op de vrije cross van Bleia een huwelijksonderzoek van Riemer krijgen. Alida wil je met me trouwen. Squam hem erbij, Squamheid is erbij. Ze zijn er al hier bij om het te lokwensen. Want elke hier wist dat dit gebeuren zou behalve Alida verzels. En dan komen we bij het moment super. Nou, schat. Nou, we zijn al 4 uur hier binnengekomen. Ik moet niet nog graag vragen als ik met me trouwen was. En dat is? Ja. Goh, leven met zijn zin. Dat weer een rap op mijn leven. Ja, Riemer, de leefde kost het de patiënten, maar dan heb je echt wat.